Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u er weer bent. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame kijken we onder meer naar het slechte weer in Nederland met de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlson Manuel. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Gisteravond een heel treurig bericht. Een 15-jarige fietser is omgekomen nadat een automobilist tegen hem aanreed. Er zijn verschillende verhalen doen de ronde. Zo zou de chauffeur duidelijk te veel gedronken hebben, zou de fietser zonder licht hebben gefietst, maar treurig is het zeker. De jongen heeft het ongeluk niet overleefd. De man is aangehouden, er wordt nog verder onderzoek naar gedaan, maar de politie heeft al een oproep gedaan aan de ouders. Het is zomervakantie, kinderen zijn meer op straat, let alsjeblieft op ze, zodat we niet meer van dergelijke ongelukken hebben. Het ongeluk vond plaats op de Camina José Liberia, dat is op de weg van Montaña richting Fuik. Braam had minister kunnen worden. Volgens Eduard Braam, parlementariër voor de MFK, is er sprake van eerherstel. Hij doelt op een uitspraak van de uitspraak in hoger beroep, zo moet ik het zeggen, waar hij naartoe was gegaan omdat hij geen minister kon worden in het huidige kabinet Pisas. Volgens Braam was het onterecht en in het hoger beroep is er nu ook aangegeven dat er geen daadwerkelijke reden was waarom Braam niet ministeriabel zou zijn. Hij heeft eerder een zaak tegen zich gekregen, een zaak die al bijna 20 jaar oud was, een zedendelict, maar hij is niet veroordeeld. Dus volgens de letter van de wet had Braam minister kunnen worden. En dat vindt hij zelf nog steeds erg jammer dat het niet is gebeurd. Akkoord ADC en CMC. Vorige week meldden we dat er sprake was van een frictie tussen het Curaçaose ziekenhuis en het landslaboratorium ADC. Het ging over geld. ADC wilde niet meer alle werk uitvoeren voor het CMC omdat er een achterstallige bestaling bestond. Nu is er een akkoord getekend. Het ADC gaat direct factureren naar de SVB vanaf nu. Dus niet via het CMC, maar direct naar het SVB. Verder moet het CMC 700.000 gulden aan het ADC betalen en daarna wekelijks 400.000 gulden, 4 ton. Totdat bij elkaar een bedrag bijeen is gekomen van 10 miljoen. Daarna moet er voor eind oktober een akkoord komen over de rest van de achterstallige betalingen. Maar voor de patiënten verandert er niets. Die kunnen gewoon getest worden als dat nodig is. Minister Silvania heeft extra geld beschikbaar gesteld voor verschillende ministeries. De minister van Financiën, Javier Silvania, zei gisteren in het parlement dat hij fondsen heeft gecreëerd voor verschillende ministeries voor dringend noodzakelijke zaken. Zo gaat er 3,1 miljoen naar het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn voor het verhogen van het onderstand. Gaat er meer dan 17 miljoen naar het ministerie van Justitie voor een veilige Curaçao en voor de verbetering van vitale functies, ook onder meer het aannemen van personeel. 1,7 miljoen naar het ministerie van Onderwijs voor het oprichten van een cultureel instituut. En MEO krijgt 2 miljoen voor het schoonmaken van de stranden op Curaçao. En het ministerie van Volksgezondheid heeft dringend behoefte aan extra geld en daar gaat 10,8 miljoen naartoe. Geen misdrijf bij dood baby. Gisteren melden we dat een lichaampje van een baby in beslag was genomen. Dat was omgekomen bij de crash Cas Genesis. Nou, nu blijkt is er geen sprake van een onnatuurlijke dood. Blijft een zeer treurige zaak, maar in eerste instantie werd er gedacht dat er mogelijk sprake was van een misdrijf. Dat blijkt na autopsie niet het geval. Petitie van dierenorganisaties. Verschillende dierenorganisaties hebben gisteren aan minister Gilmar Pik-Pisas een petitie overhandigd. Onder meer over het stoppen van het doden van straathonden en katten. Daarvoor hebben meer dan 11.000 mensen een handtekening gezet. Maar ook is er met de minister-president gesproken over de wet voor de bescherming van de dieren. Na afloop zullen de organisaties blij te zijn met de open houding van de minister-president en zal er verder gesproken worden over dit onderwerp. Start van Soto Arena. Minister-president Pisas had het druk gisteren, want hij was ook bij de
groundbreaking van Soto Arena. Dat is een groot multifunctioneel veld in Soto, de wijk in Bandenbouw waar Pisas vandaan komt. Het gaat over een groot veld. Op Barber is er al een mooi sportveld. Nu gaat ook Soto dat krijgen. En minister-president Pisas is blij dat er nu ook extra geld voor beschikbaar is gesteld. Dat had minister van Financiën Sylvania ook eerder al bekendgemaakt, zodat de mensen op Bandenbouw ook goed kunnen sporten. We gaan over naar de reclame en zijn dadelijk terug bij u met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut, Subway, Itapirama. Het is slecht weer in Nederland, heel slecht weer. En daarover hebben we vanuit Curaçao natuurlijk wat meegekregen. Maar om te vragen wat precies de gevolgen zijn, hoe Curaçaoënaars het ervaren in Nederland, spraken we met Carlsen Manuel, de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland. En we vroegen hem naar de storm van de afgelopen periode. De beelden die u ziet, die zijn van het Algemeen Dagblad in Nederland, waarbij u ziet dat er flink veel bomen zijn omgewaaid in Nederland. Minister Carlsen Manuel in Nederland, een hevige storm. Hoe heeft u het beleefd, de storm? En is de storm al over of is er nog steeds veel te merken? Eerste vraag, dus hoe ik het heb beleefd. Weinig, aangezien ik vandaag erg binnen was. Maar wel op straat zie je wel heel veel bomen kantelen, vrachtwagens. Je ziet ook stellages die omvielen, bomen die omvielen op snelwegen. Dus het is best wel heftig, ja. En als op de tweede vraag in te gaan van hoe zit het nu? Nou, nu is het relatief rustig, maar volgens de Weerdienst begint het zo meteen weer. Jeetje. En wat merk je er concreet van? Zijn er bomen omgevallen? Zijn fietsen omgevallen of erger? Ja, heel veel bomen. Er is veel schade, om eens even zo zeggen. Takken, boomtakken, boomstammen zelfs helemaal die omvallen. Auto's op de snelweg. Het is van alles hier aan gaande hoor. Jeetje. En bij de vertegenwoordiging, bij het Curaçao-huis zelf, is daar ook nog schade of niet? Nou, bij het Curaçao-huis, ja, dat vuilnisbak natuurlijk die heen en weer gaat slitteren, maar dat ook hebben we te maken met een beetje lekkage. Ja. Dus dan zie je bijvoorbeeld dat een eendakwam, zeg maar, of niet goed zit, of dat het verhinderd is, waardoor de water niet door kan. En vervolgens naar binnen luistert, zeg maar. Is het nou anders, is het vergelijkbaar met wat u wel eens op Curaçao heeft meegemaakt? Want we hebben hier natuurlijk onze tropische stormen gehad. Is dat heel anders dan in Nederland? Nou, als je mij vraagt, ik vind het heel anders. Ik vind het net een stuk anders. Het gaat net iets te ver. Het gaat net te ver. Ik op Curaçao, want op Curaçao, kijk, je hebt natuurlijk de wegen die een beetje onder water gaan zitten. Maar dat is de meeste infrastructuur die door de jaren heen niet goed onderhouden zijn natuurlijk. Maar hier, de infrastructuur is wat goed. Maar je ziet wel echt letterlijk de bomen omvallen. Jeetje. En dat maakt het juist erger. Ja. Nou, ik wens u sterkte met de voortzetting van de storm. Hoop dat het allemaal meevalt. Is er contact met Curaçaoënaars op zo'n moment? Of is dat dan niet het moment om daarmee in contact te zijn? We gaan zo meteen een bericht op Facebook sturen van vertel ons jouw ervaring en hoe het zit. Vorig jaar zijn we ergens in Limburg geweest toen de waterschade was. Oh ja. Maar ik verwacht nu dan na dit de tweede ronde, want zometeen begint het weer. En na dat ga ik weer een verzoek doen voor kijken van hoe zij het hebben maar beleefd. En waar nodig ook hulp kunnen aanbieden natuurlijk. Inderdaad.
Dan gaan we nu over naar een interview met de staatssecretaris Alexandra van Huffelen dat we eerder deze week hadden. We hebben gisteren al delen van het interview uitgezonden, maar er waren nog 2 punten. Zeer interessant volgens ons en dat gaat onder meer over de brief die ze aan de Tweede Kamer onlangs heeft geschreven over de in haar ogen trage hervorming van de belastingstelsel op Curaçao. Dat is een punt van zorg. Ze heeft tegen de Tweede Kamer gezegd dat ze daarover met Curaçao aan de praat zou willen gaan. En we vroegen haar of dat nu ook daadwerkelijk gebeurd is en waarom Nederland dit onderwerp zo belangrijk vindt. Ik vind het heel erg belangrijk dat we inderdaad die hervormingen zo snel mogelijk doen, omdat dat ertoe leidt niet alleen maar dat het land in betere staat is, aantrekkelijker voor investeerders, maar natuurlijk ook dat de inkomsten van de overheid worden verhoogd. Daar is al heel veel werk ook gedaan in de afgelopen tijd door de minister van Financiën, maar dat moeten we aan blijven werken. En ja, het tempo van de acties uit het landspakket is daar natuurlijk wel heel belangrijk voor. Maar staat de minister open voor kritiek daarover? Nou, tot nu toe hebben we daar hele goede gesprekken over. Dus ik ga ervan uit dat dat ook volgende week weer aan de orde zal zijn. Tijdens haar bezoek aan Curaçao besteedde de staatssecretaris ook aandacht aan een bijzonder duurzaam project bij de Refineria di Curaçao. Het is een project op de toekomst gericht dat meer duurzame energie op Curaçao mogelijk moet maken, aldus Van Huffelen. Een bezoek gebracht aan de raffinaderij. Ja. De plannen gehoord over de herontwikkeling van het terrein. En natuurlijk ook over de vraag hoe kun je ervoor zorgen dat die raffinaderij, die nu op dit moment niet functioneert, dat er opnieuw economische activiteit kan komen. Die kan zorgen dat er nieuwe banen en nieuwe werkgelegenheid komt. Dat is het uitgangspunt daar om te zorgen dat dat ook kan en dat dat dan op een manier gebeurt die schoon is, die werkgelegenheid oplevert, die kennis intensief is, maar die vooral ook natuurlijk een nieuwe soort van ontwikkeling is voor het eiland. Een van de plannen die ook gepresenteerd is daar is inderdaad het idee om windturbines te plaatsen in de zee ten noorden, voor een deel misschien zelfs ten zuiden van het eiland. Maar omdat de zee daar zo ongelooflijk diep is, kun je niet zoals in de Noordzee een windturbine gewoon in de grond zetten en dan staat hij met zijn voeten in het water. Maar heb je andere constructies nodig. En een van de plannen is inderdaad om op een soort van drijvende constructies windturbines te plaatsen. Dat is een hele nieuwe ontwikkeling in de wereld. En het zou natuurlijk heel interessant zijn als dat hier voor het eerst kan worden getest. Zodat dan vervolgens ook meer van die windturbines geplaatst kunnen worden. Want daarmee zou je dan bijvoorbeeld ook waterstof op een groene manier kunnen maken. Namelijk de elektriciteit die wordt geproduceerd door de windturbines omzetten in waterstof. En dat kan dan een mooi nieuw product zijn voor het eiland. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik vraag u nog ons te volgen op Facebook en te abonneren als u via YouTube kijkt. Dat is voor ons gunstig, dan weten we hoeveel mensen er kijken. Maar ook voor uzelf kunt u dan, als er nieuwe afleveringen zijn, maar bijvoorbeeld ook als er breaking nieuws is, dan krijgt u een melding daarover. Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. We zien u morgen weer terug. Het allerbeste. Dag.